Vanaf de indrukwekkende hoogoprijzende silotoren van de coöperatieve aankoopvereniging Oldeberkoop ziet men van horizon tot horizon, van noord tot zuid, van oost tot west het boerenland aan de oude stromen, de Tjonger en de Linde. Als een krans om Oldeberkoop vinden we de dorpen Nieuwe Horne, Oude Horne, Jubbega, Lippenhuizen, Nijenberkoop, Noordwolde, alsmede Mildam, Territsaart, Oldeholtpade, Nijenholtpade, Wolvega en zo zouden we voort kunnen gaan tot Lemmer toe. De Tjonger en de Linde doorsnijden reeds sinds 7000 jaar voor Christus dit gebied. En in hun huidige gekanaliseerde vorm zijn ze nog steeds belangrijke aan- en afvoerwegen van velerlei producten, terwijl ze medewerken aan de instandhouding en verbetering van de waterhuishouding in de Stellingwerven. Zover het oog reikt ziet men een zeer gevarieerd beeld van oude, maar ook moderne boerenbedrijven. Kortom, het beeld van een zich snel en intensief ontwikkelende boerengemeenschap. Dit komt vandaag de dag zo treffend tot uitdrukking in de gezamenlijke activiteit welke de huidige bevolking aan de dag legt in de eigen landbouwcoöperatieve vereniging, die van de KAF te Oldeberkoop. Ten tijde waarop de boer zelf zijn werk op het land verricht, waarop hij het hooi voor de wintervoedering van zijn vee aan het binnenrijden is, wordt in het verlengstuk van zijn eigen bedrijf, te weten zijn coöperatie, reeds hard gewerkt om al dat andere wat een goede bedrijfsvoering noodzakelijk maakt, tot in de perfectie voor te bereiden. Wanneer we de Tjonger naar het zuiden in haar loop volgen en onze blikken een ogenblik gevangen worden door de bloeiende vlierbomen die het landschap sieren, dan wordt de betekenis van deze waterweg ons eerst recht duidelijk als we schip na schip zwaar beladen met grondstoffen voor de veevoederfabricatie, met kunstmest en wat mogelijk meer zij af en aan zien varen, wetende dat de boeren zelf in hun coöperatieve medezeggingschap de opdrachtgevers zijn van deze bedrijvigheid. De weiden en hooilanden langs de Tjonger liggen ver van de bedrijven. Ze zijn omlijst door een pracht van wilde bloemen, zoals de iris, de bleekroze scherm van het leverkruid en in het stille water de blanke pracht van de waterlelie. Dit alles vormt een afwisselende schoonheid in dit zuidelijk stuk Friesland. Verder naar het zuiden valt ons oog op de grote riethopen aan de Heloma-vaart. Scherpenzeel, Munnekeburen, Lange Lille, Echten, dorpen waar vanouds de turfgraverijen het enige middel van bestaan vormden. Waar de turf gegraven werd bleef een gebied van plas en moeras achter, waarin vissers en rietsnijders een karig stuk brood verdienden. Nog wijzen de riethopen op dit verleden, maar nu wordt hierin, nu het riet waardevol is geworden, een bestaan gevonden. Verkaveling en ontginning, die zich hier in toenemende mate voltrekken, hebben het karakter van deze streek totaal gewijzigd. Het beeld van dit gebied is heel anders dan dat van de hoge zandgronden, maar ook hier een rijkdom aan natuurschoon.
Al ontbreken er de bomen en het opgaand hout, toch heeft deze streek een eigen voorkomen door zijn ruimheid van blik over de vlakke weilanden, de rechte sloten waarin watergentiaan en gele plomp bij duizenden bloeien en kleur geven aan het landschap. Door de groene rietlanden en wijde watervlakten heeft ook de vreemdeling zijn blik op dit gebied laten vallen en vormt de benedenloop van de Tjonger voor menigeen een dankbaar vakantieoord. Alles in dit gebied ademt vooruitgang. Naast oude bedrijfsmethoden breken nieuwe inzichten baan en karakteriseren moderne melkverwerkende bedrijven de vooruitgang. In dit zich zo sterk veranderende en vernieuwende landschapsbeeld worden de herinneringen aan het verleden steeds schaarser. Van het zoute water en de wijde zee getuigen nog de vissershuisjes onderaan de voormalige Zuiderzeedijk te Schoterzijl. Zoals de naam al zegt, mondde hier de Tjonger vroeger in de Zuiderzee uit. Wanneer we echter nu op de oude dijk staan, glijden onze blikken over de draglines en bulldozers die bezig zijn met de herverkaveling van het vroegere buitendijkse land bij Kuineren. Dan zijn we ook aangekomen bij de Linde, die eveneens vroeger bij Kuineren in zee stroomde. Slijkenburg, het kleine dorpje op de grens van onze provincie, betekent hier ook de natuurlijke afsluiting van het werkgebied van de kaf Oldeberkoop. Aan de kronkelende Linde liggen de grote boerderijen ver landinwaarts. We zijn hier aangekomen in het oude boerenland van Ter Ritsaart, Nijen en Olde Holtpade. Ook hier gaat het leven van alledag zijn rustige gang. Moeder zorgt voor het gezin, de kinderen spelen hun spel. Dicht staan de boerderijen rond het aloude kerkje geschaard. Maar achter dit alles weten we de boer die zijn rusteloze, weloverwogen arbeid van uur tot uur, van dag tot dag verricht. Wiens kinderen opgroeien in stellig andere en wellicht moderner ideeën dan waarin hij zelf is grootgebracht. Maar gelijk de pracht van moderne boerderijen een harmonisch beeld kunnen vormen met de eeuwenoude bedrijfsgebouwen van de voorgeslachten, stoelt hun liefde en saamhorigheid en hun trouw aan de bodem en de streek op dezelfde wortel. Het kunstmestzaaien wordt verricht met wisselende producten, al naar gelang de voorvrucht is geweest of wat men wenst te bereiken. Anderszins naar de aard van de grondsoort of de weersomstandigheden, maar altijd weer om de meest gunstige omstandigheden te scheppen voor een goede oogst. En terwijl de jeugd zich op moderne wijze amuseert met spelen van een internationaal karakter, weet de boer zich reeds weer geroepen tot nieuwe bezigheid. Het gras moet binnen voor de kuil. De zorg voor de winter bepaalt zijn doen en laten in de zomer. Achter Oldeberkoop liggen de nieuwe ontginningsgronden van Boekelte en Nijenberkoop. Veel is hier veranderd in de 50 jaren van het bestaan der kaf Oldeberkoop. Dorre heide werd cultuurgrond en juist hierbij heeft de kunstmestvoorziening middels de coöperatie zo'n belangrijke rol gespeeld.
Bloeiende lupinen herinneren hier en daar nog aan het eerste ontginningstijdperk, waarin door noeste arbeid en vastberaden doorzettingsvermogen woeste grond tot vruchtbaar akkerland werd herschapen. Rust ademt het landschap, een rust welke echter niet de boer is gegeven. Want dag in dag uit, elke morgen en elke avond, zondags en door de week moeten de koeien gemolken worden. Zij kennen geen rust en laten geen rust toe, maar vormen, ook al zijn ze levende wezens en hebben ze de liefde van de boer en zijn gezin, een wezenlijk deel van het productieplan dat op elke boerderij aanwezig is. Zo is het gegaan van geslacht op geslacht, van vader op zoon. Steeds weer volgden de werkzaamheden elkander onafgebroken op. Na het mesten kwam het zaaien, na het zaaien het oogsten, maar door alle werkzaamheden heen blijft het melken. Dat dit nu in veelvuldigheid machinaal geschiedt, doet aan de regelmaat niets af. In deze omschakeling van handwerk naar mechanisatie vindt de boer in zijn coöperatie een stimulerende kracht. Niet alleen de levering van nieuw materiaal en nieuwe machines rekent ze tot haar terrein, doch ook de voorlichting omtrent het meest doelmatige gebruik, alsmede het onderhoud en de reparatie stelt ze zich tot taak. Via de coöperatie staat elke boer-machinegebruiker een uiterst moderne reparatie- en servicewerkplaats ter beschikking, waarin hij bekwame vaklieden aanwezig weet. In de stilte van de natuur zijn arbeid verrichtende, zal de boer naast de aandacht die het eigen bedrijf van hem vraagt, tijd en gelegenheid vinden zijn gedachten over een wijder veld van boerenwerkzaamheid te laten gaan. Het is daar dat hij inspiratie en de juiste oplossingen zoekt te vinden voor al die zaken die in organisatorisch verband van zo'n uitermate groot belang zijn. Anderzijds is het de boer niet gegeven om zich in een luie stoel terug te trekken ten einde de maatschappelijke en agrarische problemen te overdenken en uit te werken. Want al vervangt de machine veel tijdrovende handenarbeid, niet vergeten mag worden dat de intensiteit van het werk en het tempo waarin dit moet worden verricht steeds hogere eisen gaan stellen. De graanoogst eist veel uithoudingsvermogen en mankracht. Maar daar staat tegenover dat ze het resultaat is van veel voorbereiding, van vele goede zorgen. En dat het binnenhalen van deze resultaten, waarbij het oog van de boer van schoof tot schoof, van garf tot garf, keurend rondgaat, een gevoel van trots, maar bovenal een gevoel van dankbaarheid schenkt. Overal volgt de coöperatie de boer op de voet. En terwijl de boer zijn werkzaamheden verricht ergens op zijn bedrijf,
komt de auto al datgene brengen wat voor zijn bedrijfsvoering van nodig is. Van bedrijf tot bedrijf zorgt zijn coöperatie dat iedereen zijn bestellingen punctueel en nauwgezet uitgevoerd krijgt. Kunstmest in het juiste gewicht en naar het juiste gehalte, rundveekoekjes en andere voeders, welke met uiterste zorg uit de beste grondstoffen zijn samengesteld, onder het voortdurend wakende oog van de CLO-controle. Langs de harde weg, maar ook langs binnenwegen, door het zand en door de modder, gaan de auto's om iedereen te bedienen. Dat eist veel vaardigheid van de chauffeur, maar ze weten dat de boeren op de uitvoering van hun bestellingen zitten te wachten. En de boer is de baas in zijn eigen vereniging. Of hij nu aan de harde weg woont of achteraf, dat doet er niet toe. De lege zakken worden meteen weer teruggenomen en afgerekend. Aan de fabriek worden ze dan geklopt en gereinigd om bij een volgende rit weer gevuld met waardevolle zaken bij andere leden en afnemers te worden bezorgd. Nauwkeurigheid is een besliste noodzaak bij dit soort van zaken. Daarom ontvangt elke boer van elke aflevering en van elke teruglevering, van bijvoorbeeld ledig vust, een bon waarop alles haarfijn genoteerd staat. En zo hanteert de boer zijn handelsapparaat, hetwelk hij zelf mede tot stand heeft gebracht. Hardwerkend, samenwerkend en coöpererend heeft hij grote dingen in deze streek gewrocht. Het natuurreservaat De Dellen omvat een groot gebied. Oude heidegrond, hakhoutbossen, vennen en wildland. Een veilige broedplaats voor vele vogelsoorten, waaronder vooral de wulp. Een schuilplaats voor reeën, fazanten en ander boswild. Het is een prachtig terrein waarop vele zeldzame planten groeien. In de broedtijd is De Dellen verboden gebied. De overige maanden van het jaar kan de natuurminnaar hier rust en stilte vinden. Wolvega is een belangrijke plaats in het gebied van de Kaf, vooral om de varkensmarkt die elke woensdagmorgen wordt gehouden. Het is de grootste varkensmarkt van ons land.
Maar daarnaast heeft de weekmarkt zich ontwikkeld tot een druk koopcentrum voor het gehele gezin. De tientallen kraampjes bieden een groot assortiment goederen aan. Natuurlijk is ook Noordwolde hier vertegenwoordigd met zijn rotan-industrie, die in dit dorp vele nijvere handen werk geeft. Hoe gezellig het gescharrel langs de kraampjes ook mogen zijn, wellicht is het feit dat men elkander hier ontmoet belangrijker dan de koopjes. Je loopt eens langs de bloemetjes, keurt eens een stofje, de kinderen krijgen een ijsje en de nieuwtjes van de streek worden uitgewisseld. De boog kan niet altijd gespannen blijven. Dat kwam in 1957 in Oldenberkoop zo treffend tot uitdrukking toen de aankoopcoöperatie aldaar haar grote feesten vierde. De nieuwe veevoederfabriek zou op die dag officieel in gebruik worden genomen. Een feit dat vele vlaggen van de gevels van woningen en boerderijen in het hele werkgebied van de KAF deed wapperen. Vele en langdurige voorbereidingen kregen op deze dag hun bekroning. Uit de aard der zaak vond dit feest zijn hoogtepunt in Oldenberkoop, waar de bevolking zijn vreugde en dankbaarheid over de bouw van de grote moderne fabriek niet onder stoelen of banken stak. Overal vlaggen, versieringen, blijde en opgewekte gezichten bij jong en oud. Aan weerszijden van de Prinsenwijk ligt het grote gebouwencomplex dat de trots en de glorie van de KAF uitmaakt. Rechts van het water de nieuwe veevoederfabriek met zijn circa 30 meter hoge graansilo, waarop tot ver in de omtrek de letters CAV voor ieder zichtbaar zijn. De laatste toebereidselen voor het feest zijn getroffen en als het ware staan de gebouwen te wachten op de vele gasten die zo aanstonds de officiële ingebruikneming zullen meemaken. Zoals de nieuwe toonzaal voor de verkoop van kleine boerengereedschappen. De nieuwe lichte zonnige kantine. De los- en laadinrichtingen langs het water. Vierkant en modern, de strakke lijn getuigend van efficiëntie, is de nieuwe fabriek van alle zijden acceptabel voor het oog. De landbouwwerktuigen en gereedschappen toonzaal, de oude mengerij, nu opslagruimte voor voorraden, de grote werkplaatsen, reparatieinrichtingen en garages zijn gebouwd op de plaats van de oude fabriek.
Nog is het rustig. Aanstonds zullen de auto's uit alle windstreken aanrijden om de gasten naar Oldeberkoop te brengen. Vele officiële personen, bestuursleden en directeurcoöperaties en instellingen komen deze dag naar de fabriek om hun medeleven te betonen. De burgemeester van de gemeente, collega's uit omliggende gemeenten, alsmede de commissaris de Koningin zijn persoonlijk aanwezig. De kunstmestloods is voor deze dag omgetoverd tot feestzaal. Een schat van bloemen is hier binnengedragen. Buiten staat het gehele personeel opgesteld. De chauffeurs voor hun blinkend gepoetste wagens, het kantoorpersoneel, de mannen uit de fabriek. Zij omzomen de weg die de gasten gaan vanuit de feestloods naar de fabriek. Als eersten treden de commissaris de Koningin en de burgemeester van Weststellingwerf in gezelschap van de voorzitter der vereniging naar voren. Aan de commissaris valt de eer te beurt de nieuwe fabriek officieel open te stellen. Door het wegnemen van een vlaggendoek onthult hij een bronzen plaat waarop een feniks met uitgespreide vleugels aan de brand in de oude fabriek en aan de opbouw van dit nieuwe complex herinnert. Dan overhandigt het dochtertje van de voorzitter aan de heer commissaris de sleutel waarmee deze de fabrieksdeuren kan openen. In aanwezigheid van de hoge gasten, bestuur en commissarissen en vele genodigden, drukt de directeur van het bedrijf, de heer Van der Vlucht, op een knop, waarop in de gehele fabriek onder het huilen van de sirenes de machines gaan draaien. Onherkenbaar is de kunstmestloods als feestzaal. Tientallen bloemstukken zijn binnengekomen en kleuren de balustrade van stroopakken. Vele geschenken zijn aangeboden en staan hier tussen. Zo groot is het aantal gasten dat het bezichtigen van de fabriek in groepen moet geschieden. Maar na de rondgang staan de stoelen uitnodigend klaar en bij een kopje thee worden de eerste indrukken uitgewisseld. Vreugde en tevredenheid staan te lezen op de gezichten van de bestuursleden. Vreugde over het welslagen van deze dag. Ten behoeve van het personeel werd een keurige kantine ingericht, waarin tijdens de schaftijden de maaltijden worden gebruikt. Douche, bad en wasgelegenheden komen tegemoet aan de meest hoge eisen van hygiëne.
Bij een kijkje in het bedrijf beginnen we bij de silo's boven, waarin de granen die per schip worden aangevoerd via pijpleidingen worden gestort. Geheel gevuld tot de kop, maal en kippenmais, gerst, haver en vele andere soorten granen, tezamen honderden tonnen uit evenvele landen en werelddelen. Geheel beneden in de enorme kelder staan de hamermolens die de grondstoffen vermorzelen tot meel. Ook vinden we hier de voorraden lijn en grondnoten, soja, kokos en vele andere artikelen, welke eerst gebroken worden door middel van een verrijdbare koekenbreker. Een grote opslagruimte vormen de kelder en de verdieping waarin de grondstoffen en voorraden hoog opgestapeld liggen. Grondstoffen aangevoerd uit verre landen en bestemd tot de fabricatie van hoogwaardige veevoeders. Overal in het bedrijf is de installatie in functionele kleuren uitgevoerd, waardoor de productiegangen gemakkelijk te volgen zijn en vergissingen worden uitgesloten. Volkomen langs mechanische weg, zonder enige tussenkomst van mankracht, gaan de producten uit de silo's via zogenaamde doseercellen naar de automatische meng- en maalinrichting. Dit is het hart van de gehele mengerij-malerij. Eén man kan hier, aan de hand van een lijst met de vele samenstellingen van de diverse mengvoeders, welke door de Schothorst zijn goedgekeurd, de gehele fabricatie van deze mengvoeders tot stand brengen. En zo komen tenslotte vele gemengde producten voor diverse diersoorten afgewogen in de zak in de opslagplaats terecht. Of het nu is uw biggen of varkensmeel, pluimveevoeder, gemengd graan of rundveevoeder, alles ligt kant en klaar opgetast, gereed voor aflevering. Nauwkeurig wordt iedere zak gewogen, opdat iedereen die producten bij zijn vereniging bestelt ook inderdaad het juist opgegeven kilogram gewicht ontvangt. Geperst in brok- en korrelvorm worden ook mengvoeders gefabriceerd en juist deze vorm is voor de voedering van kalveren en ander kleinvee zeer doelmatig. De 2 koekjespersen zijn steeds in vol bedrijf. Door toevoeging van melasse aan de samengestelde melen worden hiermee de rundveekoekjes gefabriceerd. Met circa 3500 kilogram per uur stampen de persen de koekjes op een afneemapparaat, waarbij ze door vaardige handen op speciaal geconstrueerde inpakmachines worden gelegd. Door deze installaties wordt steeds een vast aantal koekjes tot het juiste gewicht in papieren zakken geschoven.
Zo vinden we hier een continu bedrijf, waarin een deel van het jaar dag en nacht wordt gewerkt om al de veevoeders voor eigen leden en afnemers, maar ook voor tal van zusterorganisaties te fabriceren. Grote hoeveelheden staan gereed, koeken, brokken, korrels, granen en meelsoorten, welke dagelijks in grote hoeveelheden het bedrijf verlaten. En zo hebben de sterke banden, welke de boeren in dit deel van de Zuidoosthoek van Friesland onderling binden, het werken mogelijk gemaakt voor duizenden eigen en andere nijvere handen. Nijvere handen, sterke banden zijn hier tot een eenheid gegroeid, welke haar belichaming vindt in de uitbeelding van hun gezamenlijke kracht, te weten de coöperatieve aankoopvereniging Oldenberg Co.